Dankjewel. Je bent een soort Willem Tell. Met je accordeon en je woorden wist je een aantal mensen wel te raken. Jij bent geweest wat anderen niet geweten hebben. Jij bent jou, zijn, om anderen naar haar of zijn volume te kunnen projecteren. Dankjewel voor je aanwezigheid. De kracht wat je deed met de muziek en de liefde waarvoor je stond. Je bent geweest voor anderen wat ze nooit gedacht hebben. Rudy, ik dank je wel. En ik hoop dat je in vrede bent gegaan en in vrede zal terugkeren in een andere dimensie of met liefde in harmonie terugkomt. Dank je wel, Rudy. Een jaar geleden leren kennen, toen hij met Lila, die Portugese muziek speelde. En hij kwam toen in het dorp te komen, hij ging meedoen met de jaarlijkse Paradiso-shows van het Ballongezelschap. En toen ik een project moest verzinnen om mijn huis hier als studio te kunnen aanhouden, dacht ik, laat ik alsjeblieft maar weer muziek gaan maken. En ik zei tegen Rudy, heb je geen zin om te komen jammen bij mij? Nou, we gingen elke week jammen met een groepje mensen. En dat was zo leuk, dat we een band wouden gaan vormen en allerlei dromen hadden. Even kijken. Draaien. En ja, op een gegeven moment bleef alleen Rudy en ik over. Ik was gewend een beetje kampvuurliedjes te zingen en mooie, gevoelige, zachte dingen waarbij ik een beetje op die gitaar sloeg. En Rudy had die hele melige liedjes. Nou, hij vond het maar niks, dat slagje van mij. Ik vond die meligheid maar niks. En uiteindelijk vonden we elkaar in de folk muziek. En een van de liedjes waar hij mee kwam, en eigenlijk het enige liedje wat ik kon spelen zonder hem erbij, is een heel mooi Iers liedje gezongen door Sandy Denny. En het gaat over een geliefde die weet, of een vrouw die huilt omdat haar geliefde in de zee verdronken is. Een hele lange ballade, ik wil er een klein stukje uit zingen. En Lotje gaat meespelen op de viool, want anders mis ik Rudy zo erg. En we hebben het niet kunnen oefenen. Moet ik wel even inpluggen natuurlijk. Wel even kijken.
Thank you.